Na jo, buenos dias, Marius Ola. Van nu is november 2022. Voor die een schöne dag. We zijn kort terug van Mexico, hadden zeer schön gegaan, zeer schön eten gehad. En nu werd een andere multi maken, dat is Italienische multi. We hebben dan nur, dat nennt sich freshtik pizza. Dat is sehr einfach. En yes, dan kan je pizza maken te freshtik, waar je nog moet gaan, dan waar je zin doen voor middag. Wel, niet freshtik, ook niet middag maken, maar beides, dan doe je bloß een merkje een pizza, zo. Dat nennt sich dan brunch, dat kan dan freshtik in de middag vielleicht taub zijn. Ik laat wat sehr schön schmecken, zeg, ik weet niet wieso, wo wir den dehydrieren, dat is sehr einfach. En dan laten we den eine Stunde gehen, was ich verdoppelt habe, en dan werden wir den pizza merken en in den oven gut abhärten en baten uns den. So, werden wir wat schaffen. Okay, da werden wir Pizza dich addieren. Pizza Dough. Hier haben wir ein Drittel warmes Wasser, 110 Grad Fahrenheit, 1 1/3 Cup warm water, 3 Köffel Mehl, 3 Cups Flour. Und hier haben wir 2 Teelöffel Hefe, 2 Teaspoons Instant Yeast. Dit zijn hier wat de boos gaan deed. Hier hebben we 1 eetlepel suiker, 1 tablespoon sugar. Hier hebben we 2,5 eetlepel olivenoil, 2,5 tablespoon olive oil. En daar hebben we 1 eetlepel zout, 1 tablespoon salt. En hier hebben we 4 theelepel chesnikpulver, 1/4 teaspoon garlic powder. Dat is optional. Dat daar weer maar maken van die chesnik leggen. Ik leg helemaal chesnik, zo ik word een 4 theelepel maken. Zo nu wil ik het weten wat we next doen en dan gaan we vangen dit aan te rieren. Oké, dan kan je eerst wat we doen, dus je houdt het warm met water. Vanuit 110 Fahrenheit. En het eerste wat we doen is we den eetlepel suiker hinnemen. En dan de heef. En dan dat water doen aan, want dat suiker dat helpt de meel de heef doen. Nu wordt het alle dag hier, maar de suiker fijn. Dan maakt je dit eerst verschwungen. Dan wordt het een stuk 5 voor 10 minuten zetten laten. Wat dus kan zijn dat de heef afhangt te schuimen. En dan staat eruit te dehydrieren. Gelijk de start. Sehr fijn. Zo einfach. Oké, dan is het nu tijd om ons dehydrieren. Hier hebben we onze heef. Heeft sehr fijn geschuimd. Daar weten we dat het schaft. Kijk, ja. En dan wat we dan doen is dan doen we van ongeveer 1 Köffel meel hierheen. En dan doen we dat gescheit dehydrieren. Wegen waar dat zouten onder de maak leren dat merkt de heef dood. En dan doen we eerst van ongeveer 1 Köffel Mehl oder so mit einem kleinen Feuer hinein. Und dort hier ein bisschen feiner Schmack merken. Kijk, de start. Ja. Ich als Menschen am Sonntagabend spielen, spielen bei Mama mit dem Deeg. Dat geht mir immer scheinen, dat von der und Nacht noch zu sein. Immer han, nu gaan we het onder de maak, den Salt. En dat kleine beetje chesnikpulver. En dan nog dat olivenoil hier maak. Ja. En dan willen we dit nog helemaal een beetje fijn dehydrieren. En dan willen we de meel doorheen snijden. En dan willen we die meel gaan smaken. Een fijn deegje merken, dan willen we den snijden van stuk 10 minuten. Ik weet niet weten wat dat zit. Je wil er niet zijn, wanneer ik je bloß voor 10 minuten einsnijden doe. Dat moet je dan een oud worden. Maar immer aan. Wil je weten wat het zit, wanneer de deeg is fertig is. Ja, daar wil ik je nog een beetje weten. We hebben hier een fijn deegje meer. En dan nemen we een beetje sterk en een beetje wegschuiven. En dan even lijn. Gewoon een beetje meer meel, want er veelt. Die vroeger is waar je weet waar man deeg kneedt. En dit is je dan pizza deeg. Over deeg is deeg. Die moet je dan kneden en je beet en je schijnen worden. En maar zo even lijn. Ik wil je wijzen waar we eens gaan 10 minuten die kneden worden smaken bol van meer en dan laten we den gaan. Want hij is zich verdobbeld, weet je zaak.
Da, nu haben wir den für 10 Minuten geknetet. Rein schweitig und schumig geknetet und checkt mal. Hoho, aber das wäre die. Dann, was wir dann tun, ist, dann nehmen wir die Enge einmal ein bisschen so, und dann so eine Märner starten. Krakt es da, checkt mal. Einmal ein bisschen der Tod. Dann ist das überdrehen, dann ist das. Da. Da haben wir Schmackenball und da wird das hier ein klein bisschen schmutzig merken. Und dann flammen wir diesen Ball hier näher und hierboven noch die Hänge ein bisschen aufstrecken von der Olive Oil und ein klein bisschen schmutzig merken. Und da werden wir uns den bedaken hier mit Plastik und mit einem Handtuch. Ja, nu ist die rein. Nu soll die eine Stunde gehen, weil ich verdoppelt habe und da jaft die Pizza gemerkt. Arriva, Italia! Die Zeit, wo das Pizza durchgehen, der wo wir uns hier was Spark haben für ein Fein gesteht, wo es das hier rausbrot zum Pizza noch. Macht ihr doch Sparkhand auf freshtik. Na ja, da wird gewesen, was wir hier noch alles machen und besieht, Spark. Hier haben wir so ein Parmesan Cheese, das ist ein hoher Ola Käse, die wollen wir hier mal riven, ein bisschen. Einige Menschen gleichen den, einige gleichen den nicht, ich auch. Einige sagen, die stinkt so süß, aus ihr schon mal was noch, als wir so eine Peiterwratschen brocken deuten und strampen und daher was staffig wie ein Heut. Und dann so war sich dann die Teilen oder zwischen den Teilen oder reinrubbeln, das stinkt dann so süß. Das wird eins die gleichen, wenn du was das nur recken das, aber das ist ja und down. Dann kann ich den utloten. Und hier haben wir Wirtenkäse, Mozzarella, geriebener Käse, Wirtenkäse, ich kann hier dann so einen Käsebrocken ski legen. Hier haben wir dann Peperschoten, Moron, so eine Bell Peppers, wo das du magst. Und hier haben wir so eine kleine Backeljaantjes, auf Englisch nennen sie die Cherry Tomatoes, das sind ein bisschen Kirschen-Backeljan. Und was in das Pizza, du kannst so ein Brocken aus gewählen. Was immer jeder Leben scheint schmeckt, einfach Rührwurst, Reiben, was immer Fleisch gehauen. Und hier haben wir noch ein bisschen Schinkefleisch, wo das tut noch ein bisschen ab. Und hier haben wir dann unsere Eier, das ist ja freshtik. So, da wählen wir noch ein bisschen Eier mal ab. Und uns Spark, das leitet erst eine Mäßkräck rein. Und dann, wenn uns Steakjes sich verdoppelt hat, dann werden wir Pizza machen. Und ich kicke mal, du schümt den Spark. Nu ist der Fan raus, nu werden wir den hier rausnehmen. Nu kickt mal, was schmeckt den Spark nu set. Der geht doch eine Pizza ab. Nu kickt mal, der hat hier nu ein bisschen über eine Stunde gegangen und sehr Fan verdoppelt, sehr schmackerdig. Oh ja, nu kickt mal, nu hat den al durchgepuncht, wo wir den hier rausnehmen. Met je doelpunchen ze stort, met einmal wat een beetje evenlijn. Oh, maar dat is fijn, die kijk hem dort. Wow. Ja, nu wollen wir den von ungefähr vielleicht eine halbe schneiden muss sein. Ich weiß noch nicht von wie viel. Na, das ist vielleicht nicht ganz eine halbe. Aber immer haben durch. Nu haben wir den eine halbe geschnitten. Und dort wird, ich würde sagen, 2 Pizzas geben. Deze wo we dan wegleiden en wo we dan Lothar merken. Wow, check mal dat. Oh yes. Nu wollen wir reinmerken zum den Utrollen. Okay, dann ist es Zeit mit dem Spiel, weil je kann das brauchen zum, je kann das Utrollen mit einem Roll halt. Oder je kann es mit dem Hängen dann, das die Italiener das dann, das war ich von der wel brauchen. Nu hadden we hier een fijn bal, dan wordt hier een beetje fijn geschettig merken. Oh, dat was een fijne deeg. Kijk maar. Dus ik zei, je kan het rol halt brokken. En dan, ik wil maar dus dan met de hang, dus dat dan doen. Nu, het eerste wat we dan worden doen, is dat we hier een beetje zo ramdraken. En dan, dat we dan weer een beetje zo'n tuintje hebben, een beetje een border. Dat is een beetje speel. Dat wordt maar tijd nog wat geven. Kijk maar een ander waar een beetje staat. Den Draht am Jacken. Aber nicht ganz bei eng. Wir werden hier ein klein bisschen dunkel lassen, weißt du, oder sonst hat das nicht alle rauffahren da. Hier, all das Scheine, was wir da wollen abfliehen. Da, kijk mal. Und dann so, und hier mit der Hand ein bisschen an. Da, kijk mal. Dann haben wir eine feine Gerandsraum an der Bitterkant. Und da fangen wir an zu raken. Und weiß nicht was alles. Da.
Und dann fangen wir einmal an, einmal zu raken, einmal wieder zu gehen und dann einmal bloß kurz bei durch. Maar tijd wat in zo groot gaan als die wel. Ik weet weten wat we spato zijn. So, dat is een beetje gespeeld, want je dat niet meer krachtig zet dan dat je met een rol houdt. Oké, ik heb opgegeven. Ik word dan nu met een rol houdt, ganz uitrollen, zo groot als die dan wel. En dan door met de ram kneden en de ram raken, dan ried ik me in vielleicht nach 2. Wie willen van hier nog eten. Door, kijk maar met een rol houdt, schafft ook fijn. Schmeckt er weer een karakter schijn. Door, kijk maar. Wat in wezen wat die niet zo groot haast ik den wel. Oké, dan die houden vrij veel stek 10 zal uitgerold met een rol houdt en dan doen ze stet 2 vuisten meer en dan doen ze door je kijkt hem al. En dan een beetje uitraken en dan een beetje waar weer. Dan waar een sleep uitraken. Niet te zeggen, dan riek ik in den 2. Door, wat emmer geraten, hoe zo groot in dat wel. Hoehoe. Kijkt hem al dort. Wie weet, maar tijd waar ik hier vielleicht bij Schtrucklaunt. Resta pizzeria Italiano han, check dem mal, hoho. Ja, ich glaube, die houden so groß wie den wel. En nu willen we den val vliegen. Hoho, daar moet met ram spelen, moet een beetje duldig zijn. Ja, check dem mal, zo zit het dan nu. Ja, met tijd, met een raken, en traken, en rollen, en straken, houden we den pizza so gekreis voor hand, wel. Wir haben nicht so einen Pizzastein, so wir haben hier so eine plaute Step mit Lahekes. Das ist so ein Papier, was sie brauchen zum Backen. En dat een klein beetje grove kornmeel even wat je gaan. En daar willen we die pizza door zijn nap. Hier nap raken. Ja. Kraak ze staat. Zo je schijn. Check hem maar. En nu willen we die vol vliegen. Nou ja, daar willen we ons pizza hier uitmaken. Het eerste wat we worden doen is dan waar we hier een beetje keizer op. Dat is een witte keizer, nazi mozzarella. Krijg ze staat. Dat is een beetje wat ze dan aan den beest, like de wing in den basse. Ja, en hier doen we niks aan de rode pizzasaus even, dit is een freshtik. Ja, krijg ze staat. En dan het nächste wat we dan doen, dan doen we dat spaakje op, waar we hier een beetje spaak even, we hebben hier spaak rustgebroed. Zoveel als je dat lijkt, wat je pizza merken. Dat gouden ding ervan erst je kan ergens wat brood, wat immer je gelijk schijn smaakt, dat doe je dan op. Krijg ze staat. Ja, en dan waar we hier nog een type een beetje schinkenfleisch, weil dit is actually wat ik naam corned beef. Dat is smaakt bij ons nog een beetje, vielleicht een beetje schinkenfleisch. Maar smaakt anyway sehr schijn. Je kan alles soorten op, drijven, ruurworst, wat immer je wil. Wat immer Fleisch je hebt, even je halen die erop. Krijg ze staat. En dan willen we hier nog de strome Kirschenbakkeljaantjes hier nog op. Alleen die je maar zo opgesneden hekken draait. Dat is vielleicht nog een beetje voor u. Dan krijg ze staat. Maar dit wordt maar voor de buiten gewöhnlich. We doen ons oven hier nu al ophetten. Met 500 graden. Pizza moet er nog hoog gebakt. Die braucht nicht sehr lang, aber die muss nur hoch knapp gedreht sein. Hier haben wir noch ein kleines bisschen überblieben. So, du kannst es starten, dann da noch für die Augen, dann für den Geschmack. Dann wird es eine kleine Peperschoten, Bell Peppers hier noch ein bisschen über. Kriegst du es dort. Klar, kick mal dort. Oh, wenn dort nicht schmeckt, dann weiß ich das nicht. Wenn wir haben, wo wir hier noch einmal ein kleines bisschen Kaiser, sehr wenig. Ja. En dan waar we hier nog wat ik dan aan Puttervraatschen thuis, dat is de hoorde thuis wat te zijn, wat zo zuur heeft. Waar we den hier nog een beetje even, door nog even kijken dort. Door kijken maar, oh ja, dat strijdt über zeer van thuis zijn. Door de alle weet, nog een beetje staat even. Woehoe! Dit is wat we dan aan den Puttervraatschen, zuur thuis. Ja. En nu hebben we den oven opgeherd. En dan willen we, dat hebben we hier een beetje klampjes. Zo gaan we dit stoppen. Krijg ze stoppen. Nu willen we den van stek 7 minuten baken. En dan willen we den eruit nemen. En dan willen we de eieren hier op. En dan nog eenmaal 5, 6, 7 minuten. En dan willen we frühstück eten. Kijk dat hier. Nu willen we den pizza van ungefähr een stek 5 tot 7 minuten baken.
zodat du sein kann. En dan van door weer. Door nu kijk maar. Wens je kunt dit rekken. Hou den stek 7, 8 minuten am oven gehad. En nu wel we hier vielleicht een klein beetje nasmerken of zo. Kijk maar zo staat. En te wat, dat wil ik voor het wiegen. Ja, krijg je staat. Wow, du een aan. En du hast noch ein Ei, check mal dort, du hast den Hahn al geladen. En du weißt, es ist wichtig, dass wir wieder ein klein bisschen Daumen loten, weil das nicht alle bloß verraten wird. Du, check mal. Das sind einfach so von der Pizza scharf kicken det. Und dann, wo du am Scholen Valley nach war ein klein bisschen mehr so eine Peperschoten hier ein bisschen eher. Ja, und was ich gerade, ich hatte last geredet von so einer reiche Nudel, Seppeln, die du nach Valley ein klein bisschen reiche Seppeln, alle wenn mit eher, wer das leicht. Die kann ich hier bekostet, kijk maar, bij de knieën holzeel stuur. En daarom zou nog waar een klein beetje thuis hier alle een beetje eeuwen. Oh yes, kijk hem maar dat. En dan, wat we dan nog gaan doen, ja, nog een klein beetje peper op de eieren af. Doe wel een klein beetje peper af. En zout had je nog niet bij, weet je, dat is wel alle zaltig, dat smaak en alles. Doe praktisch dat, doe bloß de eieren een klein beetje peperen. Ja. Nu is dat eruit en dan gaan we hier nog wel een beetje Pijderwratschen, scheiß even. So is dit. Alle weer een klein beetje. Het is echt leicht dat. Maar die mal worden proben. Ik geloof die worden zijn dat wat het ook zuurig, een Pijderwratschen met de zure tuien, dat smaakt weer een zuier. Zijn broek niet. Bij we gaan. Nu zijn we eruit. Gaan we er helemaal boven aan. Stek 4 voor 7 minuten. Wat de eier goed zijn. Dat jullie wel zo loten dat het nach dan is. En dan ik wil je wijzen waar het zit, een stuk 4 voor 6 of 7 minuten. En wat je wat ik nog meest vergeten had, is dat wat ze namen Italiano seasoning. Dat is een beetje zo'n pizza spezie, ik heb een stukje met Italian seasoning. Dat had ik de eerst al even zo, maar dat waren we dan nu een beetje, alle een beetje even gelijk staat. En nu is het eruit, te mijn oven zaten. Dit is dat Italian seasoning, wat je er een beetje aan pizza op salten doen. Schmeckt sehr schijn waar je niet aan, dan loot je dat uit. Door, nu kijk je maar. Dit is ons freshtik pizza. Nu gaan we nog eenmaal een stuk 6 minuten die door. Nee, staat am oven, als de ei dan opweert. Dat geel is nog van daar, dat witte is nu van dik. Nu gaan we eten. Nu kijk je maar, waar zit het in freshtik pizza? Schtrucklaunt, freshtik pizza. Sehr fan. Nu willen we eten in smaken. De karst is sehr fan reis, van Bern fan weg. Alles sehr fan uitgekomen. Ja, nu hebben we de tweede freshtik pizza hier uitgemerkt. Krijgt es den Ferien. En daarmee steht de eier hierop, waar we dat, we hebben hier gesleeuwde eier. Waar dan beetje, waar bloß die gesleeuwde eier een beetje op. En dan hebben we dat alle weer in de stad even. En er steht bloß einzelne eier hierop. Krijgt es dort. Ja. Dat schafft ook. En dan doen we nog wel een beetje Pijderwratschen thuis even. En dan gaan we den am oven nemen, wat even goed is waren. En dan hebben we deze ook eruit. Dit moet je dan een beetje zo'n omelet pizza zijn. Dus ik zei, proeft ergens wat. Proeft ergens wat. Alles uit erop wat die leuk schijnt smaken. Dankzij. Ja, nu is de nächste freshtik pizza eruit. Dit houden we met gesleeuwde eieren allemaal op. Zeer schijn. Nu fehlt het halve dorp aan te loden en dan hebben we freshtik. Nou ja, daar willen we mal ons freshtik pizza eten. Ja, maar ik wil zeggen, zeer dankzij voor je dollar. Ik zeg God dankbaar dat ik van der smars waar ik kan opstaan. Het is een zeer schöne dag. Ik ben dankbaar voor al mijn vrienden. Ik ben dankbaar dat Jezus voor mij gestorven is. En dat hij mij immer waar vergeven heeft. En zijn genoeg, dat is zo groot. En dat is met ons dat Himmel verder fight. Want we immer waren vrouwen om te goed houden.
Ik weet dat meer veel Fehler, eenmaal Fehler, veel Fehler. En Gott ist immer war so gut und vergift einem. So, Gott sagt auch, Jesus sagt, was wir nicht vergeben, da wird er uns auch nicht vergeben. So, wenn wir was jeden anderen haben oder andere jeden uns, wie sollen die vergeben? So, und der Lijn kommt mit anderen. Wenn wir hier nicht wollen, der Lijn kommen, im Himmel wollen wir nicht. Immer haben, so, ich will bloß sagen, wenn du erst was aus dem Leben, was du an Stieren dat wir nicht kein Frieden im Herzen haben, weil die vergeben, weil die zu Gott halten. Sogar wenn die eben nicht Frieden nur zu Gott halten, dann haben wir uns Frieden, haben wir unsere Pflicht getan. Aber immer haben, ich bin dankbar für diese schöne Multit, ich gucke die mehr da und das freshtik, Pizza, und so ich schon sehe, je kann so eine Pizza mehr als gewählt, irgendwas was Topfschmieden mit Käse und das und dort und Jan, backen dort und Kijk, als het immer blijft nicht abriemen, dan schmeckt bloß gruwelig. Ik hoop je merken dat ook, laat me weten van wie je zijn. En wordt geschmackhaft, wat immer haben. Nu wel wie dit proeven. We hebben hier nog een viertelzaal van dat Stärkungssalsa. Is dit het rechte? Wow! Oh, ja, dat is rein. Sehr schön. Was immer, nu wou die moet smaken. Hier is een eierboven, een spaak, dus je zijn kan er alles uit nog. Nu wou dit moet smaken. Dit wordt niet eerst voor mijn restaurant fijn. Dat merkt u dat zelf. De kaart is zo fijn eruit. De eier en alles. Dat is een voor dit freshtik en een sneed. Daar hebben we alles. Zo, kijk je met me dat. Zeg wat het snelste maar.